Ruil je oude iPhone in voor een nieuwe en krijg €100 extra op de waarde bij Lab9. Welkom bij Extra, de wekelijkse podcast van het Belang van Limburg met Cato Poelmans. Het was deze week exact 10 jaar geleden dat Fort Genk gesloten werd. Na de sluiting van de Limburgse mijnen en de Philipsfabriek in Hasselt was het de zoveelste zware economische klap voor de provincie. Hoe is Limburg het sociale drama van toen te boven gekomen? Yves Lambrechts van de politieke redactie en Dominique Klaas van de economieredactie, welkom. Jullie hebben toen 10 jaar geleden de sluiting van Fort Genk van op de eerste rij meegemaakt. Hè? Dominique, hoe herinner jij je die dag nog? Het was een dag in 2012, oktober. We zaten hier op de redactie en we zaten klaar om uit te rukken naar Fort Genk, omdat we wisten dat er een bijzondere ondernemingsraad op de agenda stond. En we voelden nattigheid. Niet alleen wij, maar ook de vakbonden, die hadden al regelmatig laten ontvallen. Er gaat een nieuwe herstructurering komen. En het zal een serieuze zijn, want de automarkt zag er op dat moment helemaal niet goed uit. En de modellen die bij Fort in Genk werden gemaakt, die waren onpopulair. Een beetje vergelijkbaar met wat zich bij Volkswagen in Vorst heeft voorgedaan op dit moment. Wel, dat gevoel hadden wij toen ook. Er zal een serieus mes worden bovengehaald, er zal serieus gehakt worden. En dan kwam de beslissing zelf. Het was de plantmanager van Fort Genk die in een zaal die volgepropt zat met mensen van de pers. Veel camera's die liepen. Buiten stonden ook honderden werknemers van Fort Genk. Daar moesten wij doorheen. En je zag al de verschrikking op die mensen hun gezicht. En dan komt Philippe Verbeek, de toenmalige topmanager of plantmanager van Fort Genk. Die begint te vertellen dat de laatste auto van de band zal rollen eind 2014. En dat de fabriek dan ook onherroepelijk dicht zal gaan. En wat heel verwonderlijk was, die beslissing wordt natuurlijk niet in Genk genomen, maar die werd in Keulen genomen omdat Fort Genk op dat moment was eigenlijk geen vennootschap apart. Dat was gewoon een onderdeel van Fort Keulen. En daar was Stefan Odell, die zwaaide daar de plak. En we hadden tenminste verwacht dat die man, de topman van Fort Europa op dat moment, dat die beslissing toch zou bekendmaken en ook omkaderen. Maar die was er eigenaardig genoeg niet. Ja, nee, Dominique, nu is het over Stefan Odell. Hoe gaat dat die dag? We zaten allemaal klaar, je weet dat ook nog. Jij richt je dan op de economieredactie op Fort, op de site zelf, de vakbonden, de directie, de werknemers. Absoluut. We zetten daar als Belang van Limburg nog een hoop volk tegenaan. Die mensen wat buiten staan in grote onzekerheid, die dachten, hier gaat opnieuw gesneden worden, een herstructurering, noem maar op. Niemand had de sluiting zien aankomen. En de politieke redactie dan, die richtte zijn ogen op Brussel, want Steve Odell, de grote Fort Manitou, de grote baas van Fort, die zat op dat moment, die was niet in de fabriek in Genk, die zat op dat moment met Chris Peters, de Vlaams minister-president, heeft toen ook Elio Di Rupo ingelicht. Dus dan weet je, het wordt op hoog niveau gespeeld. En dan is het eigenlijk in al die facetten van een redactie ook schakelen om dat nieuws, dat zeer belangrijke nieuws, dat tragische nieuws voor Limburg binnen te halen. Het is meer dan dat. Ook onze correspondenten worden uitgestuurd om de werknemers te interviewen en te vragen wat zij daarvan vinden, wat hun gevoelens zijn bij die toch wel zeer zware beslissing voor, niet alleen voor Genk, maar voor heel Limburg. Want je moet niet vergeten, het is niet alleen een autofabriek die dicht gaat, maar er zijn ook tal van toeleveranciers die daar rondzitten, allerlei andere internationale bedrijven, waar telkens nog vele honderden mensen werken, die dat ook zullen voelen en die ook de nattigheid zullen voelen van deze zeer zware beslissing. Limburg wordt op dat moment, de onthoofding van de Limburgse economie wordt eigenlijk op dat moment aangekondigd. Want Fort Genk was op dat ogenblik het grootste bedrijf van Limburg en met alles wat er aan vasthing, moet je zeggen dat er ongeveer 10.000 jobs getroffen zouden worden. Doe dat maal 3. Dan weet je hoeveel mensen rechtstreeks betrokken worden bij deze zeer zware beslissing. Ja, en je zag dat ook terug in de krant de dag nadien. Het Belang van Limburg, een witte pagina met eigenlijk één slogan op: a business that makes nothing but money is a poor business. En dat zijn de woorden eigenlijk van Fort-oprichter, de stichter Henry Fort. Voor de rest stond er niks op die pagina. En om maar te zeggen wat een impact dat
en op de redactie en bij de gewone bevolking en niet in het minst met de getroffen werknemers, zoals Dominique zegt. Het gaat over 10.000 mensen in Limburg. Het multiplicator-effect ook, rest van Vlaanderen, onrechtstreekse jobs. Dus dat was eigenlijk een tragedie die heel Vlaanderen en meer specifiek Limburg enorm heeft aangegrepen. En het bleef ook niet beperkt tot die ene dag. Ook de weken en maanden en zelfs jaren nadien voelde je dat bleef wegen op het sentiment van de mensen, van alle Limburgers eigenlijk. Ja, dat wil ik inderdaad vragen, want hoe waren dan ook die dagen nadien? Hè? Je had de dag zelf dat het nieuws bekendgemaakt werd, een groot drama, maar inderdaad ook nadien is de klap nog niet meteen verwerkt. Hè? Nee, om te beginnen, traditioneel wordt er dan een tewerkstellingscel opgericht door de VDAB en door andere partijen die goed zijn in het bemiddelen voor nieuwe jobs. Maar op dat moment waren er niet zoveel vacatures en nu krijgen de bedrijven hun vacatures maar niet ingevuld. Maar op dat moment was dat helemaal niet zo. Het zag er echt niet goed uit voor Limburg. Het zou een zware dip zijn. Ja, een zware dip, Dominique. En je hebt het nu over maatregelen al. Maar ik herinner mij toch die angst, die woede, die teleurstelling buiten. En dat is de dagen nadien ook ontploft. Men heeft daar piket, daar werd geroepen, daar werd woordbreuk, contractbreuk. Men was zeer boos op de Ford-directie. Dat was sociaal zeer turbulent. Werkonderbrekingen, stakingspiketten. Daar werden zelfs auto's in vuur gestoken. Chris Peters, minister-president. Het was zo heftig en de schok dat Wim Dries de nacht nadien al aan het stakerspiket. De dag nadien kwam Chris Peters, minister-president, zelf zich vergewissen van de toestand. En de arbeiders hebben onmiddellijk beslist, wij gaan ons niet zomaar laten doen, want je moet je herinneren, 2 jaar voordien werd een soort toekomstcontract voor Ford, blijvende tewerkstelling, dat werd nu in de vuilnismand gegooid. En de arbeiders hebben eigenlijk de auto's, de luttele auto's die nog van de band rolden, want de eerste maanden zijn er niet veel auto's meer gemaakt, hebben die eigenlijk als onderpand achter slot en grendel. Dus dat zegt ook iets over de vakbonden, de werknemers, die zeggen wij gaan ons hier niet laten afslachten door een Brit, een Steve Odell, een Engelsman die iets beslist, een salaris van 23 miljoen per jaar en wij staan hier. Dus ik moet je niet uitleggen, de teleurstelling, de tranen zijn al vrij snel in toch ontgoocheling, woede en vooral woede omgeslagen. En dat is iets wat mij altijd zal bijblijven. Ja, dus die reactie die was eigenlijk heel heftig achteraf. Nochtans hoor ik jou, Dominique, daarnet zeggen, het hing eigenlijk wel in de lucht, hè, dat het niet goed ging met Ford Genk. Ja, dat het niet goed ging, dat wisten we inderdaad wel. En zoals ik eerder al zei, een herstructurering, zelfs een zware herstructurering, dat hadden we niet uitgesloten. Maar dat het meteen helemaal dicht zou gaan, dat hadden we helemaal niet verwacht. En het zegt ook veel over hoe die multinationals denken. Ford is eigenlijk een oorsprong een Amerikaanse autoconstructeur met hoofdkwartier in Detroit. De Europese hoofdplaats was Keulen. En zo zie je maar dat die multinationals schaken. Dus een pion opofferen is voor hen geen probleem. Een vestiging ineens dicht doen en de productie verhuizen, wat in ons geval of in het geval van Genk naar Valencia was in Spanje, dat is voor hen geen probleem. Dat is even neerschrijven en de beslissing is genomen. Maar wat er daar aan sociale gevoelens en menselijke gevoelens bij komt kijken, dat is voor hen niet zo belangrijk. Ja, en daar is toch wel een kenterpunt. Dat gebeurt in Genk. Wij als Belang van Limburg zitten daar met onze neus op. De rest van Vlaanderen verneemt dat in de nationale journaals. Maar dan zie je dat de dag nadien, ik herinner me dat nog goed, het was kamerzitting. En Mirjam Ketier, de vakbondsafgevaardigde van Ford Genk, ontdekt door Steve Stevaert, die is eigenlijk van het piket rechtstreeks, die kent die mensen naar het parlement, heeft daar een ontzettend emotionele toespraak gehouden met tranen, dat parlement, dat zelden dat zo stil was. En iedereen zat erbij en iedereen voelde die pijn wat hier gebeurde in Genk. Mirjam Ketier heeft ook een eigenlijk bijna staande ovatie gekregen, maar toen is eigenlijk, dat heeft alle journaals gehad, toen is in de rest van Vlaanderen doorgedrongen wat een impact dit op Limburg, sowieso al de provincie die een sociaal-economische achterstand had in te halen, welke impact dit zou betekenen de jaren nadien voor Limburg. Dus het werd eigenlijk in 2012 afgekondigd. In 2014 was het dan zover. Er zijn in die tussentijd nog heel wat marsen geweest. Er is wel heel wat verzet tegen geweest, maar het is toch niet meer kunnen kantelen dan op die 2 jaar tijd. Die beslissing was genomen en Ford Genk moest sowieso dicht. Dat stond in de sterren geschreven. En daar hebben we ook ons ook op voorbereid. Het was trouwens niet de eerste keer dat we een dergelijke dip moeten doormaken of een slag in het gezicht. Denk maar aan de sluiting van de mijnen. Denk ook aan de sluiting van Philips Hasselt. Het wordt wel vaak over het hoofd gezien. Maar eigenlijk
Eigenlijk was Philips Hasselt een zeer innovatief bedrijf, waar ook heel veel technologie in zat. Technologie die op dat moment zeer populair was. Denk maar aan de bandrecorder, de tape recorder, de cassetterecorder en zelfs de CD die werd daar ontwikkeld. Dus er zat veel innovativiteit. Het probleem daar was wel die productie. Ja, dat was dan weer te duur. En als ik dan die link naar Fort Genk mag maken, waar zat Fort Genk al enkele jaren mee? Je had de bankencrisis 2008, daarna is er een grote recessie gekomen. En je zag dat mensen de knip op de beurs gingen houden. De overcapaciteit bij Fort Genk was groot. Daar had je nog bij dat je plots heel grote concurrentie van de Kia's, de Koreanen kreeg, die hier massaal de markt kwamen overspoelen. Dus Fort Genk zat in moeilijke papieren en dat was eigenlijk enkele jaren voordien ook, want er zijn al een paar herstructureringen. Je moet weten, op zijn hoogtepunt, Fort Genk is dus in 1964 opengegaan. Op zijn hoogtepunt in 1994 werkten daar 14.000 mensen. Dat is onvoorstelbaar, dat was echt een mastodont in Limburg. Dan is er 1 of 2 kleine herstructureringen, kleine, 3000 shops ook niet min. Ja, ik herinner mij nog 2003 grote herstructureringsgolf, of 3000 ontslagen. Wij gingen toenmalig gouverneur Hilde Haube-Bertrand interviewen. En zij liet zich ontvallen in dat gesprek, kijk, dit is een drama, maar ook de toekomst van Fort Genk, ik zie dat niet zo bijster goed in. Wij hebben dat geregistreerd. Er is een hele polemiek in Limburg. Pessimisme, defetisme, we gaan er niet mee opschieten. Maar dat waren eigenlijk toen al profetische woorden. Want nog geen 10 jaar later zaten we zover. Dus om maar te zeggen, die sluiting komt niet van de ene dag op de andere. Je hebt al eerder herstructureringen, je hebt een crisis, je hebt overcapaciteit. En zo brokkelt dat stilaan af. Dan ook nog, het was een van de kleinere fabrieken van Ford in Europa. De Transit is naar Turkije gegaan, de andere modellen, de Galaxy, de S-Max naar Valencia. En dan krijg je wat je krijgt. En dan zaten we dus in dat cruciaal jaar 2012, het najaar, dat aangekondigd werd. Dit gaat over 2 jaar toe. Ja, en dan in 2014 zitten ineens meer dan 10.000 mensen zonder werk. Nu zijn we natuurlijk 10 jaar later. Hoe is het nu met die mensen? Zijn die mensen terug aan de slag kunnen gaan? De allergrootste meerderheid, absoluut. Op dit moment, we hebben recente cijfers nog onder ogen gekregen, zouden 364 voormalige werknemers van Fort Genk nog werkzoekend zijn. Nu, je moet dat getal een beetje kaderen. Daar zitten ook een aantal mensen die ondertussen wel elders gewerkt hebben, maar dat was dan bijvoorbeeld bij Sappi in Lanaken of bij Netcar in Born. En we weten allemaal wat daar gebeurd is. Dus die mensen hebben een dergelijke ramp 2 keren mogen meemaken. Dat is toch wel bijzonder heftig. Nu, voor andere mensen, mensen die bij Fort Genk werden ontslagen, die waren dikwijls nog jonger op dat moment, zaten nog met de afbetaling van het huis, moesten nog kinderen opvoeden en die nog naar de hogere scholen moesten gaan, wat allemaal veel geld kost. 10 jaar later is die kost veel minder, is het huis vaak al afbetaald. Zo hebben we toch wel wat enkele gevallen weten opsporen. Ja, en je ziet hoe die sluiting was er en plots begint alles te bewegen. Je ziet economisch Limburg, werkgeversorganisaties, vakbonden, de provincie, de stad Genk, de federale Vlaamse regering. Dus met vereende krachten is toen gaan kijken, hoe gaan we dit allemaal het tij doen keren? En dat kan je alleen als je 1... consensus hebt, hoe gaan we dit aanpakken? En 2, een regio met veerkracht. Ja, en met de sluiting van de mijnen en Philips Hasselt had Limburg al bewezen dat we dat konden. Het kwam er nu op aan van dit een 3e keer te doen. En dat is eigenlijk ook wel vrij goed gelukt. Ja. En wat daarin opvalt is ook dat, ik herinner me nog heel goed een artikel in Trends, waar de economische elite in Limburg omschreven werd als een krabbenmand. Maar de sterkte van die krabbenmand is wel, als het echt nodig is, dan gaan de scharen van al die krabben plots in dezelfde richting wijzen. Dat is de sterkte van de veerkracht van Limburg. En Dominique, dat is ook de eeuwige frustratie in politiek Brussel natuurlijk. Ja. Hè? Het kleine Limburg, wat sociaal-economisch achterloopt, een achterstand moest inhalen. Op het moment dat die krabben daar zij aan zij gaan staan, nemen ze die Vlaamse en federale regering in de tang en dan wordt er geschakeld. En dat is de grote kracht van politiek Limburg, met steun van het hele economische middenveld en de ondernemers natuurlijk. Ja, inderdaad, want jullie hebben het al een paar keren gezegd. We hebben eigenlijk onszelf al 2 keren heruitgevonden voordat Fort Genk dichtging, met de mijnen en met de Philips in Hasselt. Want die sites die zijn wel opnieuw herbestemd en dat zijn nu eigenlijk hele waardevolle plekken in Limburg geworden. Hè? Ja, kijk maar naar waar Philips zat. Hè. Dat is nu de Corda Campus geworden. Daar zijn ondertussen meer dan 5000 mensen actief, terwijl het hoogtepunt
van Philips Hassel moet ik denken, dat was ook een 5000, 6000 mensen op het hoogtepunt. Bij de sluiting waren er nog een 2000, schat ik zo ongeveer. Dus dat gat is toch maar weer opgevuld. En niet alleen met maakshops, maar ook hoogtechnologische en jonge bedrijven die daar groeien en kunnen bloeien. Ja, Dominique, ik heb de cijfers. Corda Campus, 250 innovatieve bedrijven, Voilà. scale-ups, start-ups, meer dan 5000 werknemers. Nu is men daar begonnen met de bouw van een digitale arena, is nergens in Europa. Dus je ziet dat je van een oude industrie, als we Philips dat al mogen noemen, want ze waren heel innovatief, op heel korte tijd, en dat is de verdienste van een aantal mensen, is omgeschakeld naar een heel nieuw concept, waar nu eigenlijk half West-Europa komt kijken. De site met de schuine daken, met het groen op. Wat doen ze daar allemaal? Dit is ongezien in Vlaanderen en een voorbeeld voor heel wat streken, niet in het minst Wallonië, waar men denkt, dit is de manier waarop we dat moeten doen. En ere wie ere toekomt. En dan gaan we eigenlijk terug naar de steenkoolmijnen. Corda Campus is een initiatief geweest waar toch vooral LRM de schouders onder heeft gezet. En waar heeft LRM destijds zijn geld gehaald? Wel, bij de sluiting van de mijnen, bij het plan wat er toen over was gebleven aan geld. Dat was het beginpot van een 250 miljoen euro omgerekend voor LRM. En daar werken ze nu nog steeds en mee. even voor de luisteraars, Dominique, LRM, Limburgse Reconversiemaatschappij. Ja. Nu is dat Limburgse Investeringsmaatschappij. Is eigenlijk ontstaan in 1994. En waarom in 1994? Je had 7 steenkoolbekkens in Limburg, 7 ontginningen. Die zijn eigenlijk, nadat eerst Zwartberg in de jaren 60 dichtging, zijn tussen 87 en 89 alle andere mijnen en in 92 de mijn van Zolder als laatste de schacht. Toen heeft de federale regering gezegd, wij gaan Limburg er de eerste keer bovenop helpen. Die LRM is toen ontstaan. Tiel Gijsselink heeft een heel reconversieplan, heeft eigenlijk die omschakeling van die transformatie van de economie hier in gang gezet. En dan is er wat geld overgebleven, wat Dominique zei, 250 miljoen euro ongeveer. En daarmee heeft de LRM heel veel goede dingen gedaan. Zonder de LRM zou Limburg vandaag eigenlijk de 6e Waalse provincie zijn. En als je kijkt voor de luisteraars, ze beseffen het misschien niet. Het vakantiepark Ter Hils in IJsden. Koen van Mechelen, La Biomista op de site in Zwartberg. Het Torpark in Waterschei. Maasmechelen Village ook in IJsden. Seamine. Alles rond B-Mine in. Dus Greenville in Houthalen. Dat zijn allemaal mijnsites die eigenlijk met geld, maar vooral met heel veel werkkracht en veerkracht zijn uitgebouwd tot iets uniek. En wat eigenlijk de katalysator zijn voor dat economisch weefsel in Limburg. En dan zie je dat je op 50 jaar eigenlijk de hele provincie kan transformeren. Dat je 3 klappen te boven kan komen. En dat, er is nog werk aan de winkel, maar dat het wel de goede kant uit gaat. Ja, en eigenlijk toch opvallend hoe die maakindustrie daar eigenlijk, die zware industrie van de mijnen, is omgevormd tot iets vooral cultureel toeristisch, heb ik de indruk. Hè? Ja, dat is ook zo. In het geval van Ter Hils mag je dat zo omschrijven. Dat is inderdaad een toeristisch project. Het is ook het was het meest hoe zal ik zeggen, risicovolle project dat de LRM ooit gedaan heeft. Want zij hadden geen ervaring in het runnen van de vakantieparken. Vandaar dat ze daar een professionele uitvoerder voor gezocht en gevonden hebben. Dat was namelijk Centerparks. Maar ze wisten niet goed of dat zou lukken. En je had weinig parameters om te zeggen, dat hebben we nodig op die plaats. En er is dan ook een champagnefles of 27 ontkurkt. Toen bleek na het eerste jaar dat de cijfers van Ter Hils zeer goed waren. Ja, en ik denk ook die 27 champagneflessen gaan hopelijk binnenkort opnieuw ontkurkt kunnen worden, want het project wordt in de markt gezet. Ja. LRM heeft niet de opdracht van een vakantiepark uit te baten. Dus zij willen dat nu verkopen en met die opbrengst en hopelijk ook winst, die opnieuw investeren in Limburg, in innovatie, in onze bedrijven wat meer innovatiever, exportgerichter maken. En zo krijg je eigenlijk een rollend fonds, waarbij je een regio met resterende mijngelden, zitten we weer bij het begin, omturnt tot een modern gegeven. En dat is wel nodig. Ja, want ook, dan wil ik nog eens even terug naar Fort gaan. Hè. De site van Fort zelf, die is ook weer in gebruik genomen nu. Het mooie blauwe logo van Fort, dat zien we daar niet meer. Maar er is wel weer heel veel bedrijvigheid daar op de site. Absoluut. Het hele terrein dat verschillende tientallen hectare groot was, is opgedeeld in verschillende stukken. Er komt daar een nieuwe binnenvaarthaven, Port of Limburg, en daar moeten we een bloemetje werpen naar de dienst voor de scheepvaart, tegenwoordig de Vlaamse Waterweg. De Vlaamse Waterweg, inderdaad. Die doen daar allerlei inspanningen voor, maar er is ook een hele logistieke tempel ontstaan, waar onder meer de groep Magiels en Essers en Intervest hun best voor doen, om
dat te ontwikkelen. En daar zijn toch ook al alles samen 1500 mensen aan het werk of zoiets. Ja, nee, je zit meer, Dominique, zit al over de 2000. De doelstelling is 2030, 3000 shops daar. En het heet ook niet voor niets, die zitten Logistics Valley Flanders. Dat is echt op zeer korte tijd en door de Vlaamse overheid, het Vlaams agentschap, door de waterweg in de markt gezet. Privébedrijven zijn daar gekomen. En niet zomaar Janneke en Mieke en nee, men heeft gezegd, we gaan rond logistiek. Je hebt daar dat Albertkanaal. Dat moeten bedrijven zijn die dat Albertkanaal ook gebruiken. Dus daar is zeer goed over nagedacht. En dan wil ik daar nog één klein zaakje aan toevoegen. Die herbestemming van die fortterreinen. Je ziet vandaag niet meer dat daar vroeger een autofabriek stond. Ja. Je ziet dat haast niet meer. Je hoort alleen aan de straatnamen in de buurt. De Taunusweg, noem maar op, de Horry Fortlaan. De Monteolaan. Maar alles na de sluiting van Fort is eigenlijk begonnen met minister-president Chris Peters, verdiende een pluim. Die heeft gezegd, wij moeten een nieuw Limburgplan, een toekomstplan voor Limburg. En hij heeft, dat is toch wel de man met een zeer grote verdienste voor deze provincie, professor Herman Daams, die heeft 12 experten rond hem verzameld en die heeft een plan uitgetekend, heeft daar in 3 maanden aan gewerkt. Wat zijn de zwaktes van Limburg? Nu eigenlijk uw grootste maakbedrijf weggaat. En hoe kunnen we daarop inspelen met 5000 shops op korte termijn, 5000 op langere termijn? En daar is eigenlijk SALK uit ontstaan. SALK, het strategisch actieplan Limburg in het kwadraat, waar zowel federale, Vlaamse overheid, provincie, de stad Genk, de deputatie, allemaal hun schouders hebben ondergezet, heel wat Europese middelen hebben gehaald en zij hebben dat plan uitgerold en tot vandaag is eigenlijk alles van dat plan gerealiseerd. Daar werd ook 217,5 miljoen euro voor exact te zijn voorzien. Die middelen zijn goed gebruikt in vernieuwende initiatieven, in eigenlijk duurzame jobs. En je ziet dat in 2019, toen dat opgeleverd werd, echt wel resultaat had. Met 10 verstanden natuurlijk, de economie deed het goed, dat heeft geholpen. Maar het werk is nog niet af en dan zie je in 2019 is er een SALK Turbo gekomen om eigenlijk die veerkracht, die versnelling, die incentives voor die sector verder te zetten. En daar zijn we vandaag nog aan bezig. Dus we bouwen verder, want we zijn er nog niet. Ja, en we focussen dan vooral op het innovatieve, denk ik. Niet meer zozeer op de maakindustrie, toch, in Limburg. Maar dat kan allebei. Die twee kunnen hand in hand gaan. Maar het belangrijkste is dat Limburg eigenlijk is uitgegroeid tot een schoolvoorbeeld van hoe reconversie kan of moet zijn. En ik zou alle politici uit Wallonië graag uitnodigen hier in Limburg. Kom hier eens kijken hoe wij de reconversie hebben aangepakt. Want wat dat betreft hebben ze er in Wallonië, zeker ook niet bij de sluiting van de mijnen of de grote staalbekkens daar, ze hebben daar niet veel van te bakken gemaakt. Daar hebben ze, Dominique, Thomas Dermien, de federale regering, die komt heel vaak naar Limburg, is ondertussen ook supporter van Racing Genk, die zegt dat altijd. In Wallonië hebben ze de resterende gelden van de staalsluitingen, de mijnsluitingen, eigenlijk in structuren gestoken. In Limburg, schoolvoorbeeld, hij haalt dat daar ook altijd aan. Dat is de te volgen weg. Niet in structuren, maar in eigenlijk zaken, in investeringen die ertoe doen. Niet eenmalig, maar die eigenlijk een soort, een effect creëren, waardoor je op verder kan bouwen. En dat hebben ze daar heel goed begrepen. Nu komt het erop aan dat ze dat daar ook nog gaan doen, natuurlijk. En het gevolg is dat we verlost zijn van die grote multinationals die onze economie gaan bepalen. We hebben nu andere bedrijven waarvan de beslissingscentra hier zijn. Denk aan de groep Essers, denk aan CGK, maar denk ook aan APK of de groep Biesmans. Dat waren toen nog kleine bedrijven, maar die zijn nu uitgegroeid tot wat Essers en CGK betreft met meer dan 5000, 6000 mensen. En die niet alleen in Limburg meer actief zijn, maar zelfs op Europese schaal meespelen nu. En dat is de grote verdienste van heel die reconversie. Ja, en CGK, om maar te zeggen, zitten over de 10.000, denk ik, al 13, 14 Europese landen. Maar je ziet ook natuurlijk, en dat is exemplarisch, maar de 3 grote boîten, om het nu eens in de volkstaal te zeggen, de mijnen, Philips, Ford, die zijn we kwijt en in de plaats hebben we een veel fijnmaziger netwerk van KMO's, van grotere bedrijven en niet 2, 3 grote industriële spelers die het hele systeem bewaren. En ik denk dat je op termijn veel veiliger zit daarmee. Ja, dus ik hoor jullie zeggen, die reconversie, dat hebben we heel goed gedaan in Limburg. Wel is het zo dat we de welvaartskloof met de rest van Vlaanderen toch nog niet helemaal gedicht hebben. Hè? Niet helemaal, maar het scheelt niet veel meer, hoor. Het scheelt niet veel meer. Zeker wat de werkstellingsgraad betreft zitten we op het Vlaamse gemiddelde. Het aantal werklozen bij ons ligt relatief gezien niet hoger dan in andere provincies. Integendeel, Antwerpen is tegenwoordig het zwarte schaap wat de werkloosheid betreft. Dus we hebben zeker ons best gedaan. Er is nog een kleine loonkloof met de rest van Vlaanderen. Wordt nog op een 10% geraamd. Maar
we hebben grote stappen vooruit gezet. En het enige dat we zijn er nog niet. Hè. We zijn er nog niet. Wat Limburg in de eerste plaats puur economisch mist, is een OEM. Een speler met een eigen merk die internationaal actief is. Ik denk aan een Atlas Copco uit Zweden. Kunnen we Esters of CGK uitbouwen tot zo'n OEM, dan brengt dat veel meer met zich mee. Daar gaan veel bedrijven zich aan vasthaken. Daar gaan spin-offs uitkomen. En dan krijgt dan een dynamiek die de welvaart in de regio nog meer omhoog zal brengen. Je hebt het woord gezegd, Dominique, spin-offs. Spin-offs, waar ontstaan die? Aan de universiteit. Ja. Een basisvoorwaarde is nu in het Vlaams regeerakkoord een stukje aan tegemoet gekomen, is een volwaardige universiteit Hasselt. Helemaal mee eens. Wij krijgen nu geneeskunde, burgerlijk ingenieur, dat kon om een of andere politieke reden niet. Antwerpen, Limburg, daar zou een nieuwe opleiding. Ja. Maar dat zijn wel, ik zeg maar iets, biomedische wetenschappen, burgerlijk ingenieurs. Dat zijn de mannen die na hun studies nieuwe, innovatieve bedrijven starten. Ja. Wat je vandaag op Corda Campus vindt. Als je daar een volwaardige opleiding in Limburg, maar daar spelen allerlei belangen natuurlijk, ook van de KU Leuven, dan krijg je een dynamiek. En voeg daaraan toe de Einstein-telescoop, waar we over 2 jaar weten, komt dat naar het 3-landenpunt. En je zit in Limburg 20 jaar gebeiteld. Goede opleidingen, mensen die we opleiden, mensen die bedrijven oprichten, die ook tewerkstelling voor laaggescholden en een innovatief project zoals de Einstein-telescoop, waar zoveel bedrijven aan vast gaan hangen. En dan zijn we vertrokken voor een fantastische toekomst, denk ik. En we moeten een breekijzer vinden om de burgerlijke ingenieurs naar hier te halen. Daar ben ik zo helemaal voor, omdat, zoals je zelf zegt, Yves, burgerlijke ingenieurs, dat zijn de managers van later, de ondernemers van later, heel vaak toch, en niet allemaal, hè, maar heel vaak steken zij heel veel dingen economisch in gang. Ja, maar dat is in 2019 niet gelukt. Nee. Daar hebben we 4 opleidingen bij gekregen. Nu met het Vlaams regeerakkoord geneeskunde, burgerlijk ingenieur opnieuw niet. Het zal iets zijn voor 2030, maar daar zal zeer zwaar geduwd moeten worden op politieke wegen om dat te bekomen. Maar ik denk wel dat het noodzakelijk is voor Limburg. Ja. En waar wordt dat geblokkeerd, dat niet naar hier kan komen? Dat zit op politiek niveau natuurlijk. Ofwel krijg je een nieuwe burgerlijk ingenieuropleiding in Antwerpen en Limburg. Antwerpen met zijn grote haven, zijn chemische sector. Je gaat niet alle afstudeerrichtingen, dat zijn er meer dan 10. Je gaat er een paar krijgen die geënt zijn op Limburg. Maar natuurlijk zit je daar met de grootste speler, dat is Leuven. En in Leuven zijn er bepaalde mensen, Koen de Bakker, de grote directeur om het niet te noemen, die daar niet voor te vinden zijn. Want vandaag gaan al die slimme koppen naar Leuven, blijven daar vaak hangen, richten daar spin-offs op, maar wij moeten die terug naar hier krijgen. En als we die terug naar hier krijgen, dat gaat echt een boemerang-effect op de hele economie in Limburg. Ja, en is de UNIF dan de enige manier om die naar hier te halen? Zou zoiets als de Einstein-telescoop ook niet een goede manier zijn om ze hier te krijgen? Dat zal zeker zo zijn, maar we zullen ook wetenschappers uit alle hoeken van de wereld daarmee naar hier aantrekken. Maar ook dan krijg je weer zo'n ecosysteem, want die mensen moeten ergens eten en slapen. Dat gaat toch weer een heel ding met zich meebrengen, een heel economische dynamiek met zich meebrengen. Maar belangrijk vind ik is, de Limburgse krabben zullen voor de burgerlijke ingenieurs opnieuw op 1 rij moeten gaan staan in Brussel. Ik denk, Dominique, dat die wel op 1 rij staan. Maar ik denk dat de tegenkanting vanuit Brussel, politiek Brussel, groot is. Er zijn ook een paar kleppers waar we afscheid van nemen, die andere wegen opzoeken. Noem een Patrick de Waal, een Wouter Beke die naar Europa. Maar dat soort mensen heb je wel nodig om die forsing te voeren in Brussel, maar ook in Leuven natuurlijk. En je gaat dat nooit alleen doen. Je gaat dat in samenwerking met de KU Leuven doen. Maar nogmaals, dat is eigenlijk Einstein-telescoop, burgerlijk ingenieur, denk ik voor de toekomst van sociaal-economisch Limburg 2 zeer belangrijke uitdagingen. En op die nagel gaan we moeten blijven kloppen. Helemaal mee eens. Ja, en conclusie dan vooral, de politici moeten in Brussel vooral op die nagel blijven kloppen. Dat doen ze wel, maar natuurlijk hoe meer kracht je hebt om te kloppen, hoe beter dat gaat. En daar zitten we nu een beetje moeilijker. Zo de echte, sterke leidersfiguren, ja, die moeten terug wat meer gaan opstaan en wat meer voor hun provincie. We hebben er wel een paar. Maar herinner je, 20, 30 jaar geleden had je een Patrick de Waal, Steve Stevaert, Johan Sauwes, Jacques Gabriels, noem maar op. Daar ontbreekt het vandaag een beetje aan, maar het zal erop aankomen van daar toch wel met vereende krachten en ook de werkgeversorganisaties, de vakbonden, de LRM's, de NUMA, het klimaatbedrijf, een grote boîte in Limburg, dat die allemaal samen duwen daarop. En dat is in het belang van de toekomst van Limburg en ook van mensen die niet burgerlijk ingenieur studeren. Want zoals Dominique zei, ik ben in Zwitserland het CERN gaan bezoeken, de deeltjesversneller uit de films. Elke dag zijn daar meer dan 10.000 mensen op die site. Die moeten eten krijgen, die moeten daar slapen, die moeten daar ontspanning hebben. Ja, ik moet je niet vertellen, Kato, als we in dat 3-landenpunt die Einstein-telescoop, dat ondergronds onderzoekscentrum krijgen, dat gaat voor Limburg fenomenaal zijn. Dan
en voor innovatie en voor export en mensen aantrekken, knappe koppen die hier komen wonen, want het is hier goed wonen en leven. Alleen die extra vonk hebben we nodig om dat hele systeem hier uit te bouwen en Ford definitief achter ons te laten. Ja, dus de hele reconversie hebben we goed gedaan, maar het kan altijd nog beter als we met vereende krachten ons erachter zetten. We kunnen altijd nog uitgroeien tot een van de welvarendste regio's ter wereld. Dat kan. Oké, super. Dominique en Yves, bedankt voor jullie uitleg. Graag gedaan. Dit was Extra, de wekelijkse podcast van het Belang van Limburg. Bedankt voor het luisteren. De credits van deze podcast vind je op hbvl.be of in de HBVL Nieuws-app.